Het was echt een verademing dat er 's nachts iemand was. Dat het leven verschillende kanten heeft, gaat vandaag heel erg duidelijk worden. We gaan het hebben over de palliatieve nachtzorg. Dat zijn natuurlijk hele serieuze bezigheden, maar die kunnen heel waardevol zijn voor heel veel mensen hier op Zeeuws-Vlaanderen. Zorgzaam heeft een team terminale nachtzorg. Dat betekent dat zij als bijna enigste in Nederland tussen 11 uur 's avonds en 7 uur 's ochtends iemand thuis in de thuissituatie zetten die zorgt voor de terminale cliënt. Ik was toen in het ziekenhuis en we kregen de diagnose dat dat terminaal was en dat ze naar een verpleging tehuis moest. En dat wilde ze niet. Dus dan is ze naar huis gekomen en dan kwam de wijkverpleging overdag een keer of 3. En toen hebben ze gezegd ja, dat er nachtzorg was. En dan heb ik daar gebruik van gemaakt en dat was perfect. De nachtzorg die geboden wordt in Zeeuws-Vlaanderen blijkt nog niet bij iedereen bekend te zijn. Terwijl het voor veel mensen van grote waarde kan zijn in een moeilijke periode. Ja, dat vind ik eigenlijk jammer. Want het is er wel, maar je moet het wel weten. Ik wist het ook niet, dus als je het niet weet, dan kun je er geen gebruik van maken ook. Hè. Door deze onbekendheid leven er ook nog verkeerde ideeën over deze terminale nachtzorg. Dat mensen snel denken van, oh jee, dan komt er een vreemde in mijn huis en dan gaan hun bepalen hoe het gaat. Maar dat is dus absoluut niet zo. Nee, dus de persoonlijke invloed van de mensen zelf is absoluut aanwezig. Zeker. Als je een ouder iemand hebt, die wil gewoon graag vaak dat je naast hem staat. Terwijl je hebt ook mensen waar een heel gezin is en dan treed je wat naar de achtergrond. Dan zeg ik altijd, ik ben aanwezig en vraag maar als ik iets moet doen. Maar jullie zitten lang rond het bed en dan doe ik een beetje een stapje terug. Zo werkt dat. Het leveren van deze terminale nachtzorg kan mentaal lastig zijn. Het kunnen scheiden van werk en privé is volgens Corny dan ook een belangrijke voorwaarde. Maar het is wel zo, als je privézaken hebt, dat je het leed niet verwerkt hebt, is het heel moeilijk om ons werk te doen. Je moet er zelf wel alles een plekje gegeven hebben in je eigen leven. Als je problemen daarin hebt, dan is het moeilijk om bij anderen erin te gaan. Dat wel.